Studenten van het Natuurtechnisch Instituut, NATIN MBO, en het Polytechnisch College Suriname, PTC, moeten zich bewust zijn van de waterbouwkundige diensten van Suriname en het belang daarvan. Daarom heeft het ministerie van Openbare Werken in samenwerking met het ministerie van Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken, AWJ, ministerie van Ruimtelijke Ordening en Milieu, ROM, en de United Nations Development Program, UNDP, een tweedaagse informatiesessie georganiseerd. Het thema was het versnellen van verandering om duurzame ontwikkeling te garanderen. Stephen McAndrew, minister van ROM, ad interim, zegt dat het belangrijk is duurzaam behoud van ons Surinaams water na te leven. Dus willen wij voldoen aan de behoeften van de huidige generatie en toekomstige generaties, dan moeten wij ervoor zorgen dat wij water op duurzame wijze gaan beheren en consumeren. Helaas moeten wij deze Wereldwaterdag 2023 constateren dat wereldwijd zoetwatervoorraden steeds meer onder druk komen te staan als gevolg van menselijk handelen, welke ongekende veranderingen teweeg brengt, niet alleen in land, kustgebieden, maar ook in zeeën. Het gevolg hiervan zijn veranderingen in het milieu van ecosystemen, zoals waterverontreiniging en eutrofiëring, afname van de biologische diversiteit, verval van landschappen en kusterosie. De kwaliteit van schoon water kan dus aangetast worden door allerlei stoffen die terechtkomen in het milieu. De minister van Openbare Werken, Riyad Nur Mohammed, stelt dat het belangrijk is om een goed fundament te leggen voor het toekomstig waterbeleid van Suriname. Daarom stelt hij de deuren van zijn ministerie open om samen te werken met deze studenten. Natuurlijk hebben we ook engineers nodig, want die moeten soms ontwerpen maken die te maken hebben met water. Dat is ook nodig. Daarvoor kan je altijd bij de overheid terecht of bij ingenieursbureaus of aannemersbedrijven. Dus water is belangrijk en zal belangrijk blijven voor het leven. Daarom is dit programma ingezet. Ik hoop dat jullie vandaag en morgen veel zullen leren. Het ministerie van OW en de afdeling staan open. Als jullie nog additioneel iets willen doen, dan kunnen we dat organiseren. Maar laten we even vandaag en morgen kijken als dat alvast helpt. En ik kijk uit naar de resultaten van de workshops vandaag en morgen. En daarmee wil ik eigenlijk afsluiten, want het programma ziet er heel interessant uit. Dus ik wil bedanken de mensen die de presentatie gaan leveren vandaag, de presentatoren, dat jullie bijdrage leveren. Waterforum zie ik ook hier, die een bijdrage gaan leveren bij de presentatie. En ik zal er ook bij zijn gedurende de dag. McAndrew zegt dat de volgende stap zal zijn om te werken aan het houden van een dialoog waarbij studenten en het ministerie de volgende stappen zullen uitzetten.